Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Donderdag van nu 6 juni hebben we Europese verkiezingen. En als we kijken naar landbouw en voedsel, dan is dat natuurlijk een belangrijk onderwerp waarvoor we onder andere naar de stembus gaan. En daarom hebben wij ook een Europarlementslid uitgenodigd, Jeroen Leenaerts. Ja, het is heel belangrijk dat we onze supermarkten ook vol blijven liggen met allemaal producten die we hier zelf in Limburg, in Nederland en in Europa kunnen maken. In de eerste plaats over de verkiezingen, omdat Europa is heel erg belangrijk, denk ik, voor Nederland, maar ook denk ik voor de toekomst, dus voor de jonge kinderen die hier nu nog op school zitten. En als we kijken naar Europa en over voedselvoorziening, dan komen heel veel regels waar boeren en tuinders mee van doen hebben, die hebben de basis in Europa. En we hebben natuurlijk ook met de kinderen gesproken die op een boerderij kwam. In deze klas waren er ook best veel kinderen. Maar we hadden het ook over de schooltuin en dat ze zelf voedsel daar proberen iets te telen en hoe moeilijk dat was. En dat ze ook 3 keer per dag eten. En dan geeft toch wel aan hoe belangrijk het is dat we voor voedsel, wat je toch iedere dag nodig hebt, dat ook redelijk lokaal geproduceerd kan blijven worden. Ik werd gevraagd van wat kom je doen, want basisschoolkinderen kunnen helemaal niet stemmen. Maar ik heb altijd geleerd dat verkiezingen en politiek moet ook zijn over de volgende generatie en niet alleen over de volgende verkiezingen. En ik denk dat het heel belangrijk is als je hier op zo'n basisschool een zaadje kan planten, letterlijk. Zowel over Europa, het belang van democratie, maar ook over het belang van gezond en goed voedsel en een manier waarop boeren hun werk kunnen doen. Dan denk ik dat je daar op de lange termijn heel veel aan hebt. Dit gaat niet goed. Welke vlag hebben jullie geschilderd op het eitje? Frankrijk. Litouwen. Italië. En komen jullie wel eens bij de boer of eten jullie wel eens van eten van de boerderij? Soms. Wat eet je dan? Appeltjes. Hebben jullie een tactiek? Hoe kun je nou winnen met dat kampioenschap? Hem zo aanbotsen. En dan Hebben jullie een tactiek? Hoe gaan jullie dat doen? voelen als er een sterk ei is. Gewoon geluk hebben. 3, 2, 1.